Goedemiddag, wederom welkom bij Linzenjachts in Maasbracht. Mijn naam is Maurice Vleugels en ik heet u vandaag welkom op de nieuwe Grand Sturdy 45 sedan Intero design. Dit is de eerste die we de afgelopen week hebben voorgesteld aan de pers en aan onze klanten. Maar nu wordt het tijd dat jullie hem ook kunnen bekijken op ons YouTube kanaal. Nou, eventjes in de highlights, want we gaan hem zo meenemen op het water. Dat geeft toch wel de beste indruk. Van buiten zie je natuurlijk esthetisch gezien het mooiste boot die Linzenjachts bouwt. Is toch wel het sedanlijn die heel kenmerkend is voor de Linzen sedan modellen. We hebben een heel inventieve dakconstructie bedacht. Waardoor er ook geen regenwater langs de ramen valt. Een enorm groot schuifdak, dat ziet u dadelijk allemaal op het water. Maar het kenmerkt zich natuurlijk door de lange daklijn. Dit is de Intero. We zullen in een later stadium ook komen met de SL, die zich weer door andere kleurtjes onderscheidt. Maar genoeg gesproken, we nemen u graag mee op het water voor een beleving van deze sedan Intero. Inmiddels aangekomen in de salon, maar ook bij de stuurbank van de Grand Sturdy 45 sedan. Ik heb inmiddels op het hoofdschakelpaneel al het stuurpaneel geactiveerd. Ik zal het nog één keer uitleggen. We werken met het XS systeem, inmiddels wel bekend. Het Integrated CAN Bus Controlled Electric Supply System. Waarbij als ik deze geactiveerd heb, me hier aan de stuurstand kan begeven. Met de chip unlock ik de motor. Motors zijn vrijgegeven. Check even mijn neutral, alles staat goed. Start beide motoren. We hebben het bij de 45 sedan voor een 2-motoren schip. Het allerbelangrijkste is natuurlijk even het checken van het lopen van de koelwater. Nou, dat is goed te zien. U zag mij razendsnel uit deze deur verdwijnen. Daarover later meer. Zo, nou, dat ging snel. We zijn in ieder geval op het water. Het is natuurlijk een heerlijk gevoel om met een 2-motorige Linzen te varen. De stuurstand, om daar maar mee te beginnen, is natuurlijk typisch voor het Intero design en met name de sedan heeft een hele lichte stuurstand gekregen. We hebben hem heel subtiel uitgevoerd, waardoor er ontzettend veel ruimte is rondom de stuurstand. We kennen allemaal alle spulletjes die elke skipper hier verzamelt. Nou, daar heeft hij nu plaats voor gekregen en toch zijn alle instrumenten ontzettend duidelijk aanwezig. Nou, ik heb een heel overzichtelijk instrumentendashboard, bewust breder gemaakt. Vanwege alle nieuwe technologie die met name ook Raymarine biedt of camerasystemen, heel makkelijk om 2 monitoren te hebben. We hebben een extra 3 data, we hebben een autopiloot, we hebben natuurlijk de 2-motorige Volvo bediening. Ik heb heel duidelijk mijn instrumenten en koeltemperaturen en ook mijn XS systeem. Marifoon mooi weggebouwd. Nou, we zijn heel snel onderweg met de boot. Als we nou eens gaan kijken, wat maakt nu de sedan? We zitten natuurlijk, begint dat bij binnen. Eigenlijk toch ook weer buiten. Dus in no time, tel de seconden maar mee. Openen een gigantische ruimte en let met name even op de hoeveelheid daglicht die binnenvalt tijdens het varen. Veel mensen wel eens tegen hebben van de sedan, ja dan zit ik toch de hele dag binnen. En nou echt niet. Kijk maar eens even wat een partij daglicht dat we hier hebben. Nou, je moet eventjes opletten, want we komen hier op de hoofdvaarwegen. Maar op mijn AES systeem zie ik dat de vaarweg vrij is. Wij gewoon eventjes naar het open water kunnen gaan. Eenmaal aangekomen op het water bevinden we ons heerlijk op koers. Wat nu zo'n sedanmodel ontzettend bijzonder maakt, is de rust en de bereikbaarheid van alle componenten in de salon. Ik kan ook gerust zien dat ik op koers lig, geen enkel probleem. Ik kan op dit moment besluiten om de autopiloot aan te zetten. Zo, die staat alweer aan. Die houdt nou zijn koers van 14 graden en ik kan natuurlijk met mijn stuurstand in het zicht, kan ik mij even permitteren om een bakje koffie te zetten in het nieuwe push-up systeem. Nou, zie ik dat er iets gebeurt, heb ik in alle rust en bereikbaarheid, kan ik net eventjes een paar graden corrigeren. Mijn kopje koffie is klaar. Pak het systeem, druk het weer naar beneden. Dan gaan we lekker terug naar mijn stuurstand en nemen we weer over op handbediening. Natuurlijk iets wat bij een AC-model eigenlijk niet kan. Je kan niet van je stuurstand verlaten. Maar een sedan laat dit soort activiteiten toe. Heerlijk relaxed, langere vaarroutes ondernemen. Eén wat jullie nog niet gezien hebben is de schuifdeur in combinatie met de bank. Ik deed het straks al heel snel, daar kom ik nog even op terug heb ik gezegd. En dat doen we zo meteen als ik hiervoor even de boot ga aannemen. Een van de mooie dingen natuurlijk van het Linzen sedan concept is de schuifdeur en ook de ruimte die ik creëer
door de stuurbank te verschuiven. Stel ik lig nu aan de steiger, dan kan ik hier makkelijk naar buiten. Ik maak eerst voor mezelf wat ruimte door deze weg te schuiven. Maak de schuifdeur open. En ik heb onmiddellijk toegang tot 2 cleats. En u ziet ook iemand van mijn lengte, bijna 1,90, die hier makkelijk naar buiten kan. Maar ook weer naar binnen. Ik vind het zelf ook geweldig als ik voor de sluis zit te wachten. Heb de lijn op de kikker, moet even wachten, slecht weer. Nou, zo kan ik ook wel wachten. Ontzettend comfortabele oplossing. En waarmee je heel gemakkelijk in en uit komt. Als ik deze weer even sluit. Als we dan toch in deze buurt bezig zijn, is natuurlijk het schuifdak wat ik zojuist heb opengemaakt. Daar kan ik ook van laten zien. Stel ik lig in de natuur, de Margriet in Friesland bijvoorbeeld. Lekker. Door geen muggen binnen. Een riant grote cassette die ik heel gemakkelijk kan schuiven. Maar ik kan natuurlijk ook in de winter als het erg koud is. Ik heb het dak, krijg ik koude lucht. De koude lucht op mijn hoofd heb ik er zo ook weer een isolatiecassette van gemaakt. Dus op zich ook een heel mooi systeem om naar van lang de situatie aan te passen. Een andere nieuwe feature die we eigenlijk hebben, je hebt zojuist al even een espresso-apparaat gezien wat heel gemakkelijk achter de spoelbak is weggewerkt. We hebben natuurlijk ook voor de tv-oplossing iets nieuws bedacht. En de tv-oplossing is nu geïntegreerd eigenlijk hier in het interieur. Worden natuurlijk steeds smaller, dus je kan er ook steeds creatiever mee omgaan. Werken mooi weg en op het moment dat je hem wil hebben, tover je hem even tevoorschijn. En deze arm die laat het toe dat ik hem 90 graden corrigeer. En dan kan ik heerlijk vanuit mijn salon zitten, kan ik tv kijken en ook op een ideale hoogte. Dus ook daar hebben we weer meer gewonnen. En omdat we toch meer ruimte hier gecreëerd hebben, was het ook weer mogelijk om de beroemde apothekerskast te integreren, die veel mensen graag weer terug wilden hebben. Nou, s'avonds klaar, met tv kijken, heel gemakkelijk de tv weer op te bergen. De zit zoals die hier staat, kennen jullie al, ook van de andere Lindsay modellen. De sedans is natuurlijk niks nieuws. Maar als mijn collega met de camera even draait naar de kuip, dan zijn daar wel degelijk weer verschillen gedetecteren. We hebben nu gekozen voor een excentrische toegang naar het zwemplateau. De tafel kan blijven staan. Ik hoef ze niet meer in te klappen. En ik heb natuurlijk heel gemakkelijk even een doorgang gecreëerd naar een zwemplateau. Ook weer hier het eenvoudige rolsysteem. En zo heb ik afhankelijk van het weer op die dag heel gemakkelijk een doorgang gemaakt naar het zwemplateau. Dan kan je optimaal gebruik maken van de ruimte, een zeer grote tafel, ook in een extra dikke uitvoering. Hier kun je gerust met de 2 stoeltjes vanuit de salon heel gemakkelijk met 8 tot 10 mensen gezellig tafelen. Het zeilwerk is doorlopend, over de rand. Het stalen schansgleed is doorgetrokken en ik heb absoluut geen tochtbeleving als ik hier s'avonds zit. De kuip is gewoon heel mooi afgesloten en voorzien van een eigen verwarmingssysteem. Nou, om het even te laten zien, we liggen in de haven en god wat hebben we leuke buren en ze komen graag een flesje wijn drinken. Zijn we natuurlijk super flexibel. We pakken deze 2 stoelen eventjes naar de kuip, zetten die er ook bij. Nou, het ontbijt of pc-tafeltje in de salon heb ik niet meer nodig, dat klap ik heel gemakkelijk weg. Hoppatee. Wat ik wel nodig heb als de buren op bezoek komen, is natuurlijk een royale glazenbar. En daar zitten tegenwoordig ook de glazen bij voor de bubbeltjes. Als er bubbeltjes zijn, moeten die ook gekoeld worden. Dit is de koellade, 31 liter. En u kunt me geloven, daar passen 11 flessen witte wijn bij. En als u wil weten hoeveel flessen bier, moet u dat even aan Yvonne vragen. Wat we natuurlijk ook hebben met de sedan is, buiten een geweldig mooie esthetica heeft in de lijn, is het natuurlijk ook een boot met de laagste mogelijke doorvaarhoogte. Deze Rianti boot heeft een afmeting van 13,98, noem het maar even 14 meter, maal 4,35. De doorvaarhoogte van 2,72. Dat is wel uniek dat we dat daarop hebben kunnen bewerkstelligen. 2,72 is dan ook met het schuifdak open. Wat dan ook belangrijk is, dat ik moeder de vrouw niet naar buiten hoef te sturen.
en schippers lekker binnen kan zitten, is een elektrische mast. Ook die doen we weer vanaf het X6 systeem, heel makkelijk, met 1 vinger te bedienen. En de mast gaat automatisch naar beneden. Daar hoef ik niet voor naar buiten. Nou, als je kiest voor een Lindsay sedan is het natuurlijk wel het fijnst om het hele jaar te kunnen varen. Ook bij slecht weer, en dat is nou juist wanneer we schippers niet naar buiten willen sturen. Dat die mooi op tijd stopt. De sensoren worden de fabriek afgesteld. Afhankelijk van de apparatuur die erin zit, hoef ik me geen zorgen om te maken. En we zijn op de hoogte van 2,72 en kunnen weer verder door ons vaarwater. Kom ik te Brugge. Zoals reeds eerder vermeld, toen we nog in de haven lagen, we hebben natuurlijk het grote schuifdak. We hebben een RVS kroonlijst rondomheen gebouwd. Die loopt helemaal door, zoals jullie kunnen zien, helemaal tot achter. Wat natuurlijk comfort is als het heel hard regent, dat niet alle regenwater langs de ramen naar beneden komt. Nou, dit gootsysteem verzamelt alle afvoer van de hemelwater. En je ziet hier gewoon ook de afvoer vanaf het dak is geïntegreerd in de vleugels, in de stijlen van de boot. Daarmee ontzettend comfortabel en voldoende ruimte hierachter voor degenen die zonnepanelen geïnstalleerd willen hebben, wat ook steeds meer voorkomt. Nou, inmiddels zijn we aangekomen op het riante voordek van de 45.0 sedan. Je ziet hier dat je plaats genoeg hebt om 4 Easy Comfort Seats neer te leggen. Met ontzettende zee van ruimte. Het voordek, in dit geval met het optionele teak uitgerust, is ook zo groot. Daar kan ook zo'n comfort seat staan. Men kan ook gewoon fietsen hier kwijt worden. Maar als je voor een sedan kiest, gaan de fietsen natuurlijk in het opbergtasje in de riante kuipruimte die ik jullie dadelijk laat zien. Je ziet ook dat je ontzettend veel zekerheid hebt bij het lopen aan boord. De gangboorden zijn ontzettend breed. En er zit aan de dakreling nog een handrail om ook extra een grip te hebben mocht het wat schommelig worden. De RVS zij-instapjes die zijn heel gemakkelijk te laten zakken, vallen ook heel mooi over de kabelaring heen. Nou, als je dan op de vingerstijger staat is het echt de voet maar een centimeter of 10, 15 optellen. Dus ook mensen met verminderde mobiliteit kunnen heel gemakkelijk aan boord komen. Eenmaal ingeklapt is het gewoon netjes geïntegreerd in de reling. Als we verder lopen naar het gangboord, zie je ook de dubbeling die we hier in het schanskleed hebben uitgevoerd. Nou, dit is een perfecte voorbeeld hoe je de fenders mooi kan kwijt worden op het achterdek. Daar kunnen ook een paar lijnen bij. En het doel daarvan is echt om te zorgen dat mijn kuip een netto schone lichaamsruimte blijft. Nou, we hebben al veel nieuwe features gezien. De alom bekende kuip is natuurlijk net zo groot. Even voor uw beeldvorming. Die kuip kelderruimte loopt door tot onder de gangboorden. Dus er is echt een hele ruimte van het achterschip. Heel makkelijk te open, mooie RVS dubbele sluiting. Je ziet dat je heel makkelijk naar beneden kan gaan om in de kuip te komen. Nou, deze is nog niet afgetimmerd, maar er is een scala aan mogelijkheden, aan kisten en opbergruimte. Dat bespreken wij samen met de klant, waar ligt de behoefte. En dan hebben we gewoon allerlei mogelijkheden wat we hier kunnen inbouwen aan kasten of aflegplanken of opbergruimte. Nou, zoals net gezegd, de vouwfietsen, tegenwoordig heel mooie tasjes, kunt zich voorstellen, die zijn hier in een mum van tijd opgeborgen en zijn gewoon optisch niet meer te zien aan boord. Kelder is een gigantisch mooie feature van de 45 sedan. Nou, inmiddels aangekomen in de Master Cabin, de eigenaarscabine. Waar kenmerkt zich een 45 sedan in? Deze is natuurlijk een stuk groter als bij de 40 sedan. Je ziet het al aan de ruimte van het bed tot aan de deur. Je ziet het ook een groot iemand als ik zich hier makkelijk kan omkleden. Nou, je zult dadelijk zien, de bedrand is van leder. We hebben een etage erin gezet, desgewenst ook lekker met vloerbedekking uit te voeren. 's Morgens met de blote voeten op de vloerbedekking eindigt. De 45 sedan is een verschil met de 40 sedan. De eigenaar heeft zijn eigen douchecabine. En heeft ook binnen zijn eigen cabine de directe toegang naar een eigen wasruimte en eigen toilet. En je ziet aan stuurboord en bakboord ook 3 kasten waar ook hanggelegenheid in is. Om ook mooi kleding te kunnen ophangen. Daarmee is echt de 45 sedan heeft een master cabin van ongekende grootte. En toch houden wij aan ons ontwerp de lage doorvaalhoogte van 2,72 meter. Nou, ik wil de zon buiten houden. Ik heb heel mooie blinderingscasettes. Of ik wil het raampje open en de muggen buiten houden. Dan heb ik het vliegengas. En zo is het eigenlijk flexibel in te delen. Ook met de patrijspoorten.
Hier hebben we ook gewoon waterkeerschermpjes voor. Of we hebben gewoon een muggengas wat ik erin kan spannen. Nou, zijn we in de master cabin hebben gehad. En kunnen natuurlijk nog meer gasten mee. We hebben hier aan de bakboordzijde hebben we de 2-persoonscabine. Die we ook 1-persoons kunnen maken of ook een kantoor kunnen maken. Er zijn verschillende oplossingen beschikbaar naar de wens van de klant. We hebben juist gezien dat de master cabin heeft zijn eigen douche en eigen toiletruimte. En de gasten hebben ook weer hun eigen douche en toiletruimte. Met een geïntegreerde douche, toilet, wasruimte. En in die ruimte doen we ook de was-droger combinatie. Voor die eigenlijk het ultieme lange afstand reisboot maken. Verder een heel belangrijk iets is natuurlijk de veranderde kelderruimte onder de pantry. Zoals jullie gewend zijn van een Lindsys sedan waren daar de 2 watertanks. Nou, die hebben we helemaal in de bilgen verwerkt. Daardoor zie je nu eigenlijk in de kelderruimte onder de pantry dat daar nog een enorme opbergruimte is. En voor degenen die het willen kunnen we daar nog eens 220 liter boordwater aanbrengen, wat het totaal brengt op 660 liter. Nou, de ultieme reisboot. Nou, wat je natuurlijk ook ziet is de gigantisch grote ramen die het nieuwe Intero design automatisch met zich meebrengen. Je zag dat mooie shot van die bever die daar die boom aan het vernielen is. Dit zie je niet op de meeste boten, maar vanuit de sedan zie je natuurlijk door de extra grote ramen en ontzettend close contact zit echt heel dicht bij het water. Dat kenmerkt zich deze boot natuurlijk ook op de grote ramen, ontzettend veel daglicht en een optimale vaarbeleving tijdens het varen. Je zit gewoon echt op het water. Nou, ik hoop dat jullie een goede indruk hebben gekregen van deze prachtige nieuwe Grand Sturdy 45.0 sedan in het Intero design. De SL is onderweg. Deze hebben we voorgesteld aan de wereldpers en aan onze klanten. De vaardagen waren een groot succes, druk bezocht. Deze gaat het water uit, is in onze showroom te bezichtigen. Maar vergeet u vooral ook niet de adventsdagen, de adventsweken die er aankomen in november, december. Check onze website voor de juiste data. En mijn collega's en ik we zullen u graag ontvangen. Meld u even aan, is wel zo handig. We hebben de tijd voor u. En wij zien u graag in Maasbracht voor een bakje koffie en een stukje Limburgse vlaai.